up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, lukumang, nana sa sabayo koromowe wato, rispo def mama sernang. Me barodi, Noordwego met Zuid, Oostwego met West. Anyong suf serna sepsa e karifi kon ku e archi de prespartori. E misdo jang pararot. Ja, maar ze gaan bouwen die de bagaar moet je prespar nu zo. Natuurlijk voor ze bieden ja bar ala deze naam voor de tracé. Voor de harde stoer de banjiko voor architectuur want unu fusena sepsa. We tak bepaalde sani maar. O zorg ook toe dat mana dorosi et tak over bepaalde toren. Ja, zo maar zeggen. Asasan de jere jaso. Omdat afasfa oppositie e voer in a contradictie. Def de maniere taki wansabana borom. Dat de man jompo fada tapu. If you know look bude go fada ina faya serefi. Fada man karasi. Ja. Want na regering suta faya. Dus dat. Everstaan. Ja. Dat de boroko. Na regering suta de panya. Mek desma oso sumo. Dat de man pretty if wansan epsa. Dat ja ser nama. Ja, dat zijn allemaal in de loop zijn naam. So. Dat in a verlengde dat die heeft dat no sarete. Dat a politiek sa de man play na op etnische basis. Ja. Racistisch de man de bezig. Isabito camino wan disi, camino wan dati. Maar jere no. Die archie a volkslied hoe we hier ook samen kwamen. Na mazargado me ku konte samen jara. Ja. Want if ano be wana be luson flu jono dan wafu no be bestamoro. Is dat. Je verstaan? Dus dan begrijp Archimanu kumanda na sasa bayo koromotak de mamustak na nga asandati. Want we naser na man. Isabito. We libi sama. Omdat na sheriff burdelo no sting. Je verstaan? No amaja no danga blauw burdu. Of wit burdu. Ja. Of grijs burdu. Of jer burdu. Alat sma burdu ready. Desma di mus jis burudu. Fu faya karasane blood transfusion. No? Ja. Ja. Da julek rases defend taki iya mino loba mandati mino lob disi mino wan dati mino wan so isa mango teji de mandape da atoso ya burdu fanodu. Tak a brudo di safwan yon di stani of a brudo di safwan krioro mino waning. Mino denk je takasana jara. Ino man ino de staat voetaken. En buiten die no sap ook toe. Dan ben je toch ondankbaar. Dat die. Dan ben je ondankbaar, want dat redden jullie. Dus dat. Isabi toch? Dat daar redden jullie. De jump op Facebook of WhatsApp even pe. Lo scrivi. Dat je go scrivi. Tegen a brudo di de manji yo. Ja. Je go scrivi tegen a brudo di de manji fi chislibi. Want gado jilibi sma kennis, mek datara de fukan pio. En die samen bepaald soort datara behandel yo. Ja, no onasas. Maar daarom, ilgoed, alleen zo zei leg uit Mazargamo. Daarom de president schreef je, leg je uit, o takanganu uno, tak je no, vastfijn libi una senamang, uneluku ras, uneluku Afghanistan, via Crioro. Eigenlijk hoe mijn president leg afvallen uit, ook toe senatori. Ja, man, Arjen. We zijn politici, we moeten tegen een stootje kunnen. Maar de vraag is, op de natie Suriname, waar onze voorouders allemaal een bijdrage hebben geleverd, om die natie te ontwikkelen, om die natie te versterken. Een samenleving die multi-etnisch is, multireligieus is, multicultureel is. Een samenleving die de Boomtjidjari moet uitstralen. Of je dat moet gaan begiftigen. Of je dat moet gaan aantasten met een racistische campagne. Of je dat moet gaan bevorderen op politieke podia door bepaalde etnische groepen aan te moedigen om op een bepaalde politieke partij te gaan stemmen. Of dat je
openlijk oproep tot bundeling van een etnische groep. Ik denk dat dat de richting is wat wij willen van dit land. We willen namelijk heel vredelievend met elkaar gaan leven. We hebben momenten gehad van etnische spanning in het verleden. Verschillende momenten hebben we dat gehad. Laten wij als nazaten van onze inheemsen, van onze slaven, van onze contractarbeiders, het juiste voorbeeld geven. Laten we niet het gedrag overnemen van die slavenmeesters. Door ons weer uit elkaar te gaan houden op een moderne wijze, op een slinkse wijze, voor slechts enge partijpolitieke belangen. Dat gaat de natie Suriname niet goed doen. Dat hebben we niet nodig. Laten we een land achterlaten waar onze kinderen en kindskinderen vredig met elkaar kunnen samenleven, elkaar kunnen ondersteunen en dat we die Boumtje-Diari-gedachte voort kunnen zetten. Dat is wat ik in feite benadruk, dat een campagne, iedereen wil in de regering mag komen. Maar heeft u een van die partijen horen zeggen wat hun visie is? Wat ze gaan doen als ze daar na 25 mei 2025 gaan zitten? Hebben ze iets gezegd wat ze met een sociaal programma gaan doen? Hebben ze iets gezegd wat ze met een woningbouwprogramma gaan doen? Hebben ze iets gezegd wat ze gaan doen met oil- en gasontwikkeling? Hebben ze iets gezegd over ontwikkeling van een bauxietsector? Hebben ze gezegd hoe ze ondernemers gaan ontwikkelen? Hebben ze gezegd hoe ze bijdrage gaan leveren aan die internationale rechtsorde? Die verwachten dat Suriname ook meehelpt om die internationale en die regionale rechtsorde goed te shapen. Om te zorgen dat we een rechtsstaat zijn. Om te zorgen dat we een land zijn waar men met respect kan kijken. Wat is een visie met betrekking tot veiligheid in het land? Met betrekking tot aanpak van de georganiseerde misdaad? Wat is een visie met betrekking tot de agrarische productie in het land? We hebben moeilijke tijden gehad, maar step by step laten we zien dat we al deze sectoren aanpakken. Step by step laten we zien dat we vooruitkomen. Maar laat het niet zo zijn dat men alleen met goedkope politieke voering straks populistische zaken aan het volk belooft. Daarvan is het volk vaker een slachtoffer geworden. Wij willen duurzame ontwikkeling. Wij willen dat alle Surinamers moeten profiteren van de rijkdommen van het land. Daarvoor ontwikkelen we beleid, zowel op het gebied van de mineralen, als op het gebied van bosbouw met onze carbon credit. Maar ook voor wat betreft het moderniseren van onze agrarische productie, waar we al aangevangen zijn in het district Sarawak. Maar ook op microniveau vele fondsen creëren voor die kleine ondernemers. Dat ze de kans krijgen om te groeien en te performen als kleine ondernemers. Kortom, we hebben een visie, dat hebben we al gepresenteerd. En nu laten we zien dat we met sterk leiderschap, met good governance, in staat zijn het land weer te redden, het land weer te hervormen, de economie weer te hervormen. En dat zijn de ingrediënten die het volk nodig heeft om het land voor de toekomst goed in te richten. Namelijk goed leiderschap, maar ook zorg dragen dat good governance aanwezig is. En dat met dat beleid alle Surinamers kunnen mee profiteren van de ontwikkeling die we op gang gaan brengen. Zo, dat doe je ra in de man van kondere taki over de sandisi. Dat onverstand taki om charu e de kopota wang. Maar mi abuan sanif taki. Stap uit die vicieuze cirkel van haat en wrok. Omdat zolang ik idee in een cirkel dat je niet naar jezelf baka. Isabi toch? Yeah. De bijisma ba wansane taki se no be wanyanti de yo nyame tamara. I verstand toch? Yeah. Omdat baka bere furu na angri bere. Dus sabi serefi yuna libisma. Ja tuzot libisma no magoron tapu. Ja bun libisma na nga takru libisma. Dus ik kon ala nasi voor. Sabi toch? Maar je moet moto uit dat cirkel. Voor haat en wrok. Want dat neemt ati bronnen met boemching. Ano jep you. I verstaan draai anu paraboto. Golip terafas na o serefi. Uno furukba. No evi lazy overlijdensberg of je archie overlijdensberg. Aso is no aimbe sabasma dati. Iya toch? Ja. Terwijl in Europa, Amerika. Once ma de no sabi. Let I see, no sabi. Maar ja, zo, ibe sabasma. Dus dat want aki,
Alla fasi masargado e soruta kum di bisama ngau serefi. En eerlijk. Ja. En eerlijk, omdat in een politiek schrijf je ziet dat bepaalde partij toch nog eerlijk. En we takken toe masargabo. Bepaalde partij, de man die leggen nou. Ja. Dem go bichti toch. De man go bikti De man ja. go bichti volk sorry. We doen dat, want je ziet nou, sare mij leggen uit. En hoeveel programma is je? Hoe kan leg je uit? Sare man doe. Boomvoersa sare man doe. Maar Ja. kom je takeren nou. Uno la sana man doe. Kom bichti. Leg volk uit. Maar je kon niet takeren nou. Ja, regeren is de doe boem zei. Sayu doe. Is kater centrale bank. Is kater centrale. Ja. Ik take 100 miljoen Amerikaan dollar kobar aardappelen uit. Zo, hier dat. Is dat betok? Ik take 100 miljoen dat jagi totelal. Ja. Fugo seri. Is dat maar Fugop dala. Is dat maar Hier ja zo ator dis min Ja. baf taken. Want die de man tek de ji jotelal. De bunkop dala. Ja. Da de man e distribuera de winkri. Uh-huh. Da jers de san pe bunkopu. Ja. Maar de man be bakayu na ngai e ji fatu. Ja. Dus na ora spotu. Ja. En if je mati, korju, i flauw. Ja. Maar if you serve or je serve spotu, i dede, en dat die no mag toe 2025 deko. Ja. Jum sabi, dat no cruciaal 25 mei 2025, no cruciaal day Ja. in a toekomst voor Suriname. I deka zomaar kan de oliemaatschappij dralen. Want de mij luku sepsa. Want if de man shitaki paarse bedrog en consorten, kon aan de markt, No probleem. na probleem. Ja, maar de man dit tak over rechtsstaat nu. Dat ze sarbe doen op PG. Potera polo kadere no Wacht, saporo. sa de man taki Rechtsstaat. rechtsstaat. Ja, man. Dat de man make amnesty wet. Ja. Je wa moordenaar. PG de bewan ja goed. Je wa pour PG die de benoemd voor het leven. Na groep De je wa pour ama. Ja, ala de doen. Omdat je be wan man die cheer omenisma. Ja. Die doe omen ogri. Mhm. Dem waka vrij. Yes. Maar dan nou je legt aan regering dus dat rechtsstaat no de. Rechtsstaat no de. No. Ano de. Want bepaalde tori om is dan niet corruptie. Nee, jere jaso. Hai. Kandidaat leti. Ja, no? Want mi fena sani a corruptie sani tantum silang e wakti. Kandidaat de bedoel tak dem sorto bou van na school zo opvang. Kade. Isabi Abrahams. Isabi ala de man dat kandidaat. Ala de man mu sorto. Ja. Kandidaat tante jene bedoel yara. Kade. Maar dat jene dat jene leggen uit dat podium. Iya. Ala de to dat. Kandidaat dat e bedoel tak de man dat sorto no. Kade. Alleen va de vrij. Dus dat. Belaseruno. Dus dat die. E verstaan. Ja. Kandidaati. Ja. Maar anyhow, we gaan morgen varen. Omdat a regering die zie, into, tiro tijd, de mij go en asane go anders. Ja. Je verstaan. Ja. Maar wansan sabi, tak jere ja. Te weet taki, want in beriken 2020 om een zetels NDP lasi. Ting. Ja. Om een niet denk dollars baka. Jene no, mi tak om het madolasi. Dollars baka. Dollars baka. Ja. Dus, en de sabi. Ja. Dus dat de mij make one soort moeite Ja. voor orna na sa ba yokormo we wato want sana sani Ja. mi okonji pakket baka wan centrale bank ap money Ja. isabi to Ja. da yo kon do say wani Ja. isabi de yo kan want to show project Ja. dat is mo bar mi kada go Ja. terwijl de mij baka yang eji fatu Dus dat die. en dat no kan Nee. want de regering is ne baka yang fatu Nee. if je worko je pay belasting Ja. en if je worko tango een bepaalde bedrag in je pay Ja. dus dat sociaal karakter daarin. Ja. Dus de mij hanteer a wedgie. Want 2016 Suriname be bankroet. Ja. Waren helemaal bankroet. Ja, helemaal. Helemaal. Maar omelis de man die zei doa sane boroka kondere. Dan want tramai kon seten baka. Dat zodra traman seten dat je bije ver van manga blaka. Blaka ver je taraman. Amano bong. En dat ja bisma de waka de man dis baka. En if de man shita kane luk dat de man bijanga racisme. Dat die. Isabi to. Ja. Hij no lop disi, hij no lop dati. Maar ja, we zeker Masargambo. Dat NDP en nog onmooi takken. Nee. Smijt takken toe. Dat NDP, ik zou tak jaksi mi op de kombaga toch? Dene komoro. Nee, komoro.
Dan denk dat omdraai asanati. Ja. Maar zie dat aan. Hoe mooi dat is? Nee, maar bijvoorbeeld, Oké. omdat 2025, Ja. 25 mei, cruciaal. Ja. If you want kafesi, dan Ja. stem NDP. Oké. Maar if you want go achteruit, vernietigen en dan stem NDP. Oké, dat ook arka meneer. Ja. Beste vrienden, alla mimati na alla gorontapu. Wie spode het op alla ten continenti. Paramari boy bari wang respecti odi. De rustig nesek seki, maar de ernstig toe. Awasan zou abi, dat denk. Tan denki. Ika yabi wan koko na inyo ede im denki. Te luku im sabitak na shim shisani. Te yere na sabi im sabi tak na arki yum arki san e pasa. Bika yu koko na inyo ede na ton e drai alasani kon zo'n fasi dat you kan verstaan san e sa. You kan see sai si, you kan yes si, sa you yere. Dat na atori. A telugu de san fini, smai aksimi, o Paul Faide Katori no, nanga NDP, want une vertrouwen san voeding, defi rustig. NDP ne komoro. Ikayera heris puru heripis my bari meki bari and they pay no e komoro. Ja, Bartak, ja, mevrouw Simons tekasan no and they pay no e komoro. Verstaan ze me taki? Mevrouw Simons no kan tranga moro desi. Nee, na manat pota funda fu a partij. Na manat cara partij waka. No a enkrisma ini NDP tranga moro desi. Na desi partij efje arki me bari. Ama vrouw ben takken toch. NDP na desi na NDP. Una verstaan. Dat wat taki. Te desi no de apartheid klari. Wis fatingi mofo sloten en meki bari. Na wan gotro mocho en meki bari. Niks ne gebeur. Asan de, lek fasan de. Wis fa bigi mofo maku e haren buka opo sotranga takie sigo tenem tenem bere. Niks nepsa. Bika sam ben musu pasakaba. One day mi ben taigi deisi. Tak a day e doro. Tak you wa wang or tanapu. Bika ala den free. Nanga de waswasi de lonti. O fadong e do libi. Bika ala mai suku ven serefi. I denk tak den def you. Ala mang e suku ven serefi. Ate kodrai. Isi seipsa. Mi barden omen leisi. Maar, lek van beteigung una fesi, a lek van un sabi, true, no abisturu. Leimang, bigi bukamang, bradi korumang, ade mana de taki. True, no abi wan sturu fusi don, bangi sref dene jeng. Aksi baka anolei, bangi srefi de no benjeng. Ten kondrai. You, dis donadoro sei, e luku sei pasa, e dusa yomudu,
Jum sabi. NDP klari. 2020. Desi bende. Ama bende. 100%. Wat er zie. Ben voer aan mijn pars. Dat bende 25 februari 2020. Wat er zie ben pars. Sa komt sa. Ube teka schijn. Maar true. No tek no a schijn. Bika true. Na true. Karmanake. Bam. Lastin zetel. Te shisani. Inna historia. Sani e pesa. En de pasabaka. Inna tide, bika you de in tide, maar ne verstand tide, bika you no sap sa is de, yung tang luku. Kurdera ngay sefi. Dai sabi, tak sampasa 2020. You no man draaien baka. En de pay lasi 10 zetel. En in 25 mei, if de no look boom, de las ete 10 zetel. De pusu, Jenny Simons kafesi. Bubulas, next no yepi. Wis de be pusu, abri kafesi, next ne yepi. Kande, if de be putu, poti, Kotromocho, Floten, lek voorzitter voor NDP, dan de Buhari sting. Kan de FDP potu, bigi mo voor Maku, lek voorzitter van NDP, dan de mensen haar wat sting. Beste vrienden, mi mati na barawatra wins pode, parambari bo, e bari won sweet odi, we prata news giu, NDP klari. Den klari. You na sieshi san e komiti san taki kaba san skrifa buku kaba den ne komoro. Ete wasani? Den ne kon nooit moro. A versje zou be meki naf ding en a versje den aini bakratongo, tatatongo. Ze stelen, ze dieven, ze liegen, ze bedriegen. Ze lichten je op waar je bij staat. Dan de abi begi e begi. Den smadi e begi me bariu. En me bariu tranga. If you tap you ai. Te e begi. Te opoi ai baka. A grong atap sa je knapu. De prating. Deze de Barnono. Dat Santoki heeft gedaan, heb gedaan. Nee, na deze heb doe. Walis mi bet tegen tak anoas. Ano tras mij doe you. You e doe you schrefi. Af dat mek NDP. Ik kon nooit moro. De voen rustig. Prata nieuws weer. Kategineta kamitaki. NDP ne kon nooit moro. Zo, dat we verstaan archi maluku manana sasa bayo kromo de jongwan vooral de jongwan we taki. Dan mek no man ko G6 neji, wan de mana oras potu. I verstaan? Ja. De man ka fesi, kont na pa fesi, ko legi omensan uit. Maar mek de legi uit fa, I mus go do me aan kron conversie. Ja. Mek de go legi uit fi AHP die de be budget seti. A regering die steken doro. Ja.
Mek de leg je uit dat passief kan go to mee. Juist. Fide fide zelfstandig Ja. alla jong wan. Ja. Mek de leg je uit dat je kan gaan NOB, studiebeurs en alla de soort sanda. Ja, die. Mek de leg je uit dat je no. Dis na passief waka, te go na bani, fi go leni, voetbal also, Ja. nanga 7% rente. Mek de leg je de sanda uit, maar de no moest komen uit tegen dat je dis sungu, dat sungu, de wakti te wan sabana e borong, fi John Popoten takia, na regering en soetfaya ja sabana. Ja, ja. Je verstaan? Ja, ja. Win sam, dat je sta natuur schrijft na makta, a regering makti mora natuur. Ja, ja. Isa mga sandati, can Ja. you imagine? Dus Maar- in principe, de man moet naar het podium, Ja, maar dit kan een jongeren toch? ja, Dan heb je de voorlichting, Ja. regering die ze doen, Ja. hoe je hebt jongeren. Ja. Kom maar op, Arena Libi. na so, a pigi politiek in grond pe voer. Zo Want zeggen if we one partij de aan de macht, Ja. dat de man toe boensani. Dan, te you Ja. kon je moet je ermee doorgaan. Ja. Dus de werken servi in een materie. En NDP na laatste partij die moest tak over economie. Dat de 100% is aan mij. Dat de man ook had geschreven. Nee. Nee. Wel op pseudo, soort man, de man abe collecte. Ja. Isabi toch? Ja. De man scattera money van konderen, ze moeten niet meer komen. Dat is. Isabi toch? Aan hoe dat je doet, aan wanneer dat je doet. Juist. En Ja. wansanum sabi, Mhm. die wani voor Libi sweetie Ja. in Sernam. Omdat Sernam een vruchtbaar doet. Die wis pef Sernam, wis pef jari. Mhm. I pran wansani ei gro. Natuurlijk. Isabi toch? Ja. En voor jepi servi, voor meki serf economisch weerbaar. Vooral in de tijd van crisis. We krenk moto uit dat goli. Abiji gotro dugo. Die NDP Wat pot. doen? Ja. Daarvoor krenk mota ini. De trusiani na gron pran wasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat je shitak je napek wan jaja sarana of wan jaja sarana uma. En binnen na mazar degnati gambo. Ja, if you want. Ja, Sernam ook toe. Dat je nog terug tot die tapstraat. Hoor je kondre kring Sernam. Je hoor je kondre kring. Want je het altijd mina echte Sernam. I love you. Dat je. Maar je trouw je go bij ze. I love you. Je wakan sani. Maar je trouw je tot die tapstraat. Dus vanuit dat programma is we actionen. Hoor je kondre kring. Dat je kan nakta op je boot. Dat mi nou echte Sernam. Met dat voor grantangi. Tewateralisme. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights.